Wisst ihr dat, er zijn 3 dingen wat die kosten in die eieren, te met 99,9% chance haben, dat die nicht voor niet gaan? Veel zinnen van Pastor Jacob en hier die boodschap van. Er gaan zich aan de eigen, aan befrieden leven. Dan aan zich van Hia Wieda. En in down van zijn eigen als in de vergangenheid die was, van deel krak heb je een entscheidung mehr, zum van Hia Wieda gaan en de goede eigen gaan. Nu dat is interessant, we hebben vielleicht alle de nummers gehoord, dat rond de wereld glikt er 50% van de eigens die gaan niet nein en die leven. So dat meint een van die 2 eigens, die worden niet nein gaan. En so deze nummer is zo gerazelig. Die en ik, we willen niet eens zo aan jaten opkrijgen, wenn die sehen, die hat 50% gelegenheid dat die willen naar de eerd komen en die willen opdeveren. En so we willen er wat opkrijgen, maar zo veel gaan we in de eigen nemen. En dan, 50%, onze eigen wordt schaffen, maar we doen er gewoon de tijd nemen, wordt het bereikt om de goede eigen gaan. En so nu dat is interessant, Harvard University, dat is een van de beste scholen in de wereld, maar dat is niet een christelijke school. En so deze school wil allemaal eigen studeren. Die wil zijn, al die eigen wat top leven doen, wat doen die eigen anders als deze wat die nein gaan doen. En die vond wat zo interessant is. Die vond 3 dingen wat eigen doen, dat die een 99,9% chance hebben dat die worden top leven. Nu, ik weet niet wat die nummer hier en daar, bij mij heeft zich 99,9%, veel beter als 50%. Maar er zijn 3 dingen wat deze mensen doen, om zo'n hoge mogelijkheid hebben om de goede eigen te hebben. Nu, Harvard is niet een christelijke school, maar die vond deze 3 dingen uit. Nummer 1, die vond uit dat deze eigen wat top leven doen, die doen jede dag top beden. Nummer 2, die vond dat deze eigen wat top leven doen, die doen jede dag van de Bibel vertalen. En nummer 3, die vond dat deze eigen wat top leven doen, die doen jede werk top nu de kwak vorm. Nu, dat is interessant, dat is niet een christelijke school, maar die hebben de eigen gestudeerd en deze 3 dingen. Wanneer deze 3 dingen daar zijn, ja, ze hebben een 99,9% chance dat die was een goede eigen hebben. Dat die top beden is, dat die top van de Bibel vertalen doen en dat die top nu de kwak vorm doen. En die zegt vielleicht, nou, dat is niet waar ik ben opgewassen. Ik verstehe niet op Lüdes te beden met een andere persoon. Oder ik kan niet de Bibel, ik verstehe niet te lezen. Oder er zijn vielleicht al deze verschillende reden wat die geven doen. Maar dat zijn wat die van deel krijgt, kan die entscheidung maken. En dan van mijn vergangenheid als die was. Ik weet, ik ben niet zo opgewassen. Ik weet, mijn eigen is al 30 jaar oud en die hebben nog never eens van dit gedaan. Maar van deel krijg heb je de entscheidung maken dat we worden deze 3 dingen doen van Hia Wieda. Wenn wir diese 3 dingen doen, dan hebben we bloß eine hechte mogelijkheid dat we worden de goede eigen hebben. So ik wil je motor spreken met dat. Dat top beden, dat top van de Bibel vertalen. Wenn je nicht verstehen zu lesen, en de YouVersion Bible app, dan kan je de Bibel durchhorchen, je kan ervan vertalen. En nummer 3, dat je jeder werk top nu het kwak voordoen. So ik wil je motor spreken in dit. Wenn dir das Video hast gleich, dann will ich liken auf der auf Facebook, subscriben auf der auf YouTube, check das Video an mit deinen Freunden und Familie, und wir sehen uns nächste Woche.